binnen op Wai naar het Fries Museum. U ziet toch naar de beste amateurkunsten van Friesland rint haast op zijn eind. De finale opdracht is bekend en Petra, Yvette en Sjoerd zijn volop om de slag. En deze dagen hebben ze al haar tijd en energie en creativiteit voor zelfs nodig om haar beste werk eer te maken. Waar gaat naar huis en waar bloot bij huis? Dit is Muze. Ik ben nu onderwijs naar Sjoerd en die zit wat in de Lietse loeren. Uw kok had liefdesverdriet. Ruzie met de vriendin. Ja. Hij is die spul erbij halen. Ja. Dus het is definitief. Nou ja. Nou ja, het begint het wel op te lijken, maar ja, dat hoop ik natuurlijk niet. Maar ja. Je weet het niet. Het voorlopig wel. Ja. Uit balans. Nou, behoorlijk. Ja. En dat krijg ik van die finale opdracht. Nou. Ja, dat kan je allemaal niet bedenken natuurlijk. Just het nog zitten? Nou ja, wel, maar ja, het zal wel, ja. Nu ook even niet natuurlijk. En ik is vol van de finale, toch? Ja, uiteraard. Zit ik in, toch? Dus is het in de finale, ja. Nou dan. Dan mag ze een slag. Nou. Ik heb het van die mooie naam. Boodschap. Van Remo. Hey Sjoerd, stiest in de finale, Lokweeske. Dat is toch mooi oprijden. Er is een hele nuivere kunsten, want eerst maken ze het eten en daarna maken ze een installatie. Ze een hoop rotzooi in het Fries Museum en dat is dan een kunstwerk. Ja, daar moeten wij als jury van vinden, maar toch intrigeert het elke keer weer was tot dorst. Maar als jury hebben we nog wel een stuk iets van, het verrast nou net meer. Het moest die eigen grenzen toch verliezen blijven. Dus voor de finale wil ik echt zeggen, verras u. Kom maar iets wat wij nog net bij die tocht hier. Want dat het die sterke punt wist onder nota. Door de is mij. Verras u. Oké. Nou ja, dat zal ik proberen. Jemig, wat maak je daar dan mooi? Ja, Toch iets wat wij net verwacht zien. Ja, maar goed, ik heb wel iets natuurlijk wat ik wil gaan doen. Iets van oud Friesland, vanuit de oorlog met Krutte Pier. Ja? En dan wil ik zijn, als die soldaten allemaal aan het vechten zijn, dan hebben ze niks te eten bijna. Maar ze denken ergens aan dat ze heel graag willen eten. Ja? En dan hebben ze een lievelingsrecept. En ik maak het lievelingsrecept van Krutte Pier, maar in die tijd was het alleen maar erwten en zo. Dus dan maak ik gewoon een bord met van die hele heldere groene doperwten. Ja? En dan maak ik het zwaard van Krutte Pier. Nou, die moet zo groot mogelijk worden van suikerspinnen. Van suikerspin? Dat lijkt me wel cool. Wat leuk! Yvette had enkel een idee. Sterker, ze is al on de gong. In de kringloopwinkel ziet ze haar materiaal bij elkaar. Ze zal haar uiterste best doen voor de finale, maar wil haar ook weer net te druk maken. Want als dat het binnengevoel, dat is mijn sport bijvoorbeeld, die helemaal adrenaline en dan er helemaal van gaan. Maar dat kan mijn kunst net. Dat is net harder denken als dat je denkt. Nee. Yvette, Lokweeske, du bent heel goed in het ambachtelijke. Dat hebben ze kennen in de eerste werken. Maar er is ook een heel groot creatief pad. Dat hebben Schenken in de kop die ze te maken heeft. Dat wie een schepping. We zouden graag zien willen dat de creativiteit, het scheppen en het hele ambachtelijke in één werk bij elkaar brengt. Dat kan dus een geweldig kunstwerk worden. En daar ben we heel nieuwsgierig naar. Yvette kwam vorige week om boord al op haar idee. We vaarden naar Wiensta en liet nou correct dat het plakwezen dat ze in haar jeugd wennen had. Voor Yvette wie voortendaallijks duidelijk, Wiens moet mijn muze worden. En het voordeel van Wiens is dat het een rondje is. Dus wat gebeurde er bij ons? Eentje begon te rennen, die roende het rondje om. Ja. En ondertussen kwam er steeds eentje bij.
Dus dan weer het aan het eind van de joen 8 uur en dan roemen we steeds maar wat je zien. En een kliek. Ja, en dan kwam er nog eentje daarbij en daarbij. Dat is eigenlijk het gegeven wat ik wat met dwaan woord. Eigenlijk heb ik het nou het idee om steeds maar een beetje van boven naar de wereld een dorpje te litten. En dat er dan een beweging in komt. Hè? Dat er steeds iemand bij komt en afvalt en weer bij komt. Dat het beweging is. Ah, Johan. Nou, moet je weten. Yvette ziet het allereer soorten textiel bij elkaar. En Miranda zult zo verder naar Petra. Petra, je zit nu in de finale van Muze. Dat is hartstikke knap. En je gaat nu je meesterproef maken. Je beste kunstwerk tot nu toe. Wij als jury wensen je daar heel veel succes mee. En we hebben 1 tip voor je. Je hebt de afgelopen tijd heel veel verschillend soort werk gemaakt en laten zien. Dat is hartstikke goed. Want je laat zien dat je niet op 1 spoor zit. Maar voor deze keer willen we wel de echte Petra zien. Ja. De tip van de jury. Kisten wat mooi. Ja, maar ik lastig, want ik ben nog heel erg zoekende. Hè, van wat, vooral binnen fotografie. Van, wat is mijn handtekening en mijn signatuur, als je het zo wil noemen. Dus dat is ook de moeilijkste. Dat is ook heel moeilijk. Maar denk dan nou voor de finale opdracht ik want in de stedelijk is ik gewoon over film je misschien? Of, Ja, toen dacht ik van, dat is iets wat altijd aanwezig is, waarvan ik denk dat zou ik willen doen. Maar ik vind het belangrijker dat ik eerst het goed idee heb en dan pas ga kijken wat de geschikte vorm daarvoor is. Want andersom gaat het ook heel erg, kan het belemmeren. Als ik denk, ik moet nu, of ik wil nu een film gaan maken, dan ben ik daar meer mee bezig dan dat ik denk, wat wil ik eigenlijk gaan maken. Dus dat moet eerst. Ja. En dan besluit ik wel of het 1 foto, 2 foto's of een film of installatie of iets wordt. Een paar dagen later ziet Petra haar coaches Martin en Karel op Hey Petra. om haar plan voor te lezen. Maar de trein uit Greens? Ja. Op een fiets? Petra had een verrassing. Kies wel steeds dat het video of film is? Beide net. Oh! Ja. Succes. Dank je. Het wordt geen foto. Het wordt ook geen film. Wat wordt het dan? Het wordt een schilderij van 5 meter bij 2 meter. Kijk. En eigenlijk ook nog dwars door de hele ruimte. En de bedoeling is dat deze zwarte lijn, dat zou ik het liefst willen, hier de hoek om gaat, de muur op, daar een muur op. Dus dat die eigenlijk doorloopt. Oké. De ruimte, zodat je echt het gevoel van een enorme horizon krijgt. Ja. En je zegt het is heel persoonlijk. Kan je er iets over zeggen? De kat is, buiten dat ik heel erg van katten hou, is de kat, vind ik ook wel een mooi eigenzinnig beest. Dat ben ik ook wel, denk ik. Het paard staat voor de paardenkracht, dus de drive, de force. Maar ook het gracieuze van een paard. Hey, maar dan ga je dit schilderen. Heb je dat wel eens eerder gedaan? Ja, maar niet zo groot. Oké. Dus je neemt... Uitdaging. Ik neem een risico. Ik neem een zeker. risico. Het kan ook helemaal totaal, dat ik het heel prachtig in mijn hoofd heb en dat het echt straks dat je denkt, goh, wat een kleuterschilderij. Ja. Maar ik heb wel vertrouwen in dat het geen kleuterschilderij wordt. Okay. Dat het wel echt heel mooi gaat worden. Nou, juist ook omdat het ook wel moeilijke dingen zijn om te schilderen. Tenminste, zo'n kat. Ja, het is vrij genuanceerd. Ja. Een paardenkop ook en eigenlijk alles. Die kan ook. Ja. Ik ben echt helemaal verbaasd ook. Dat is helemaal niet erg. Juist het tegendeel. Als je iets beter kan schilderen dan fotograferen, moet je dat vooral doen. Want... Ik vind eigenlijk gewoon dat je nu weg moet en gaan. Aan de slag. Ja, ik zit er te popelen bezig. Pak die Ga weg. latex. Geef die kwast. Als Petra voortjit, slacht de twijfeltaal bij de coaches. Had ze Petra wel genoeg waarschuwen voor de risico's die ze neemt. Ze besluiten haar nog eens te bellen. Dag Petra. Hoi. Wij zitten nog eventjes na te praten hier. Ja. Caro en ik. Het eerste is dat we wel een beetje zorgen maken over het feit dat je gewoon zo'n groot schilderij gaat maken eigenlijk. Oh ja? Ja, dat is toch zo totaal iets anders dan waar je
nou ja, normaal gesproken mee bezig bent en ook bedreven in bent. En wij zouden het zo zonde vinden als het op het medium verkeerd gaat. Snap je een beetje die zorg? Ja, nou ja, dat is wel heel lief van jullie, maar ik wil het risico wel nemen. Oké. Nou, dat respecteer ik ook. Dus, ja. Er rest ons niks eigenlijk te zeggen dan... Succes, heel veel succes. Ja. Ja, dankjewel. Petra liet het wis van haar zaak. En ook Yvette had geen twijfel meer. Ze is al om de slag om de echte platte groen van Wiens Libbersgrut na te meidjen. Ik zie dit wel hoor. Ook Ja? ik zie ook met die digitale... Hè, poppetjes. met die projectie erop. Ja. Want je doet stipjes. Nee, ik doe poppetjes nu. Of wees het niet zo? Ja, ik weet het niet. Ik twijfel, want die stipjes juist. Want dat andere, dat is... Ja, ga zeggen maar. ja mijn eerste gevoel is dat ik denk van... Stippen. Ja, stippen. Maar ik zou het ook voor me moeten zien. Want ik ben een beetje bang dat het ook een soort knullige animatie kan worden. Terwijl met die stippen is het juist... Ja, ik ben bang dat het allemaal wat te stijf wordt als je alleen maar stippen doet. Dat het zeg maar zo klinisch wordt. Ja. Kijk, als het poppetjes door het dorp zijn... Maar ik vind het verhaal juist zo mooi. Ja. Hè? Van die verveling en met een Ja. groepje bij de bushalte en zo. Ja. Ja. Hoe wil je dat... Is het belangrijk voor je dat de toeschouwer daar iets van meekrijgt? Dat zou wel leuk zijn, maar ja, kijk Dat dan... vind ik eigenlijk van wezenlijk belang namelijk. Ja. Want dat is juist zo'n mooi verhaal. Ja. Waardoor die lading duidelijk wordt. Ja. Sjoerd komt mij lege handen omzetten. Hoi Sjoerd. Goeie. Hij had nog niks makken. Hoe is het? Ja, best. Ja? Jawel. Een beetje je oer Nou ja. levensverdriet. Ja, een beetje. Of zit er nog middenin? Jawel. Middenin, hè? Zo is het. Maar die wens Sjoerd uit Nou, en bedankt. Uit de Bleerte Holle vertelt Sjoerd aan Caro en Marten wat er van doel is. Maar Grutte Pier, suikerspin... Wat wil je aan ons vertellen eigenlijk daarmee? Nou, dat als hij in oorlog is, hebben ze geen eten, goed eten, maar ze hebben wel honger. Ze hebben wel zin in iets lekkers. Ja. Nou, die suikerspin, ja, die hadden ze toen ook al wel, hoor. Wat? Ja, tuurlijk. Vast wel. Dat weten wij niet. Nou, ik lees er juist wel een boodschap uit van wapens van snoep. Daar zeg je toch ook wel wat mee? Komt dat in een frame of zo? Of ga je dat echt helemaal van suiker maken? Nee, het komt wel in frame. En hoe ga je dat moet frame nog koken. maken? Van hout, denk ik. Van hout? Ja, waarom niet? Oké, nee. Nou, zoiets. Neem maar niet dat er overal touwtjes hangen. Ik denk niet als ik een of andere balk of lat van 6 meter heb, dat het blijft staan. Maar goed. Wordt het ding 6 meter? Ja, zoiets, minimaal. 6? Ja, waarom niet? Ja, nee, het lijkt me prachtig, maar dat is heel groot. Nee, echt niet. Nee, 6 meter, dat is echt... Nou, 4 dan. Ja, dit is geen onderhandeling, maar ik bedoel... Doe maar 6. Alleen 6 is namelijk wel heel veel. Wanneer ben je van plan aan de slag te gaan? Ja, goede vraag. Dacht ik. Is het zo dat je dat even ervan uitgaat? Je kan ook wel iets anders maken. Nee, wacht even. Ja, Nee, blijf hier. wel. Nee, maar ik zit gewoon ook even te denken. Test het alsjeblieft wel uit. Ja, nee, echt. Nee, jongen, maar het zou zo... Nee, maar weet je, nee. Ik vind het namelijk een fantastisch idee. Maar het zou zo zonde zijn dat het door iets lulligs, praktisch... dat het bijvoorbeeld van, nou, ik maak een houten frame... en dan blijkt dat die suikerspin er helemaal niet op plakt. Dus dat alles op de grond dondert. Dat zou heel zonde zijn. Nou ja. Ja, maar zo wordt het. Maar als het niet lukt, dan kom ik gewoon met iets anders. Ja, maar het gaat wel lukken. Dus... Dat weet ik niet. Jawel. Ja, natuurlijk gaat het lukken. Je gaat het gewoon flikken. Ja. Ja, dus rustig aan. Straks win ik ook nog. Ja. Dat moeten we niet hebben. Nee? Nee. Natuurlijk niet. Hoe serieus neem je eigenlijk het werk? Nee, maar dat is een legitieme vraag, toch? Ik bedoel, hoe zie je eigenlijk het maken van... Wat vind je eigenlijk wat kunst moet zijn? Wat is dat eigenlijk voor jou? Is dat een soort grap of is het iets met waar je juist... Ja, het is gewoon begonnen eigenlijk als een geintje.
Het maken van dingen. Ja. Ja. Nou ja, gewoon überhaupt hem opgeven voor die wedstrijd. Had je wel eens iets gedaan daarvoor? Nee. Oké, dus muze is de eerste keer dat je je überhaupt bezighoudt met kunst. Ja. Aha. Goed, bedankt hè. Voor de goede tips. Doei. Hoi. Hoi. Ah, goeie. Ja, want dorst onverschillig of spielest onverschillig? Nee. Het valt wel mee, een beetje. Zo voel ik me gewoon een beetje hoor. Kom maar goedje. Ja? Ja, natuurlijk. Doe je dat? Hartstikke mooi. Hey, doei. Hey, doei. Einde gesprek. Hey, doei. Dat Sjoerd net volle tijd had, is net zo gek. Want zo'n een paar weken had er een baan. In het prestigieuze Krasnapolski Hotel onder Dam in Amsterdam werkt het er alle dagen in de keuken. Miranda ziekert de nije kok op. Het doel wie om aan te praten met Sjoerd zijn muze. Dat wie vanzelf zijn vriendinnen. Maar ja. Gelukkig wil Sjoerd zijn nije chef wel wat over hem zeggen. Sjoerd, ik weet niet, Sjoerd heeft iets. Ik heb gesprek gehad met Sjoerd voordat ik hem aannam. En Sjoerd die daagt mij een beetje uit. Sjoerd die heeft een beetje bravoure in zich. Sjoerd durft. Sjoerd, ja, daar is er geen tweede van volgens mij. In de keuken is er al wat aan het oefenen slaan. Zie? Dan hebben we groene en rode. Sjoerd wil zelfs zoekerspinmaatje. De truc is nu om met een afgeknipte garde. Ja? Krijg je draadjes. Maar als je dit 3 meter heeg hebt, Dan ben je wel even bezig. ja. En ik vreeg me al, bloot het lang goed? Nou ja, volgens chef wel. Kijk, zo springt het er wat meer uit. Nou, kijk. Zo. Ja. En zo gebruiken jullie het hier En ook? hier wil ik dus een zwaard van gaan maken van gruttepier. Wil je proeven? Ja, tuurlijk. Alsjeblieft. Sjoerd, wat heb je gemaakt? Nou, suikerspin. Nou ja, hier wil ik dan graag een zwaard van maken, hè, van 6 meter lang. Maar dat wordt waarschijnlijk 3 meter of 2, maar... Het brood met oors, dat is de zoekerspin niet ik ben ben. Dat Maar... is scherp, hè? Mooi, hè? Oh ja, wacht nou, probeer ook meer op zwiertje. Maar jongen, wat een project. Ja? Dat is toch mooi? Een mooie uitdaging. Volgens mij mag je dit testen. Ja, als het aan de zon komt, dan smelt het weg. Ja, maar dit bloot toch ik net, hier is morgen niks meer van oor. Ik heb geen idee. Testen. Juist. Petra is al een mooi eindje op wij met haar schilderij. Ze wordt adviseerd en inspireert door haar eigen muze, haar partner. Die zelfs kunstenaar is. Nou, die dichtst in de buurt komt is in ieder geval mijn partner Klaas. En, maar wel een genuanceerde muze, want de muze zoals dat vroeger was, dat je dan als kunstenaar je muze ook gebruikt als object van kunst. Dat is in mijn geval niet zo. Het is niet zo dat ik de hele dag alleen maar foto's van Klaas maak. Maar we inspireren elkaar wel op die manier binnen de kunst. Dus. Vragen stellen. Soms had ze weer naar je opdracht en dan eens in het begin volgens wat vast en dan had ze juist vragen nodig. En dan, dag of 2, dan komt er vaak weer een geniaal idee. Dus dan denk ik, ja, maar ze heeft het weer voor. En wat voor tips jouwt hij die mij om te schilderen? Was nou dorst voor de finale? Nou, bijvoorbeeld over opbouw. Van zet eerst gewoon alle donkere stukken erin en dan de lichte. In plaats van dat je direct alles tegelijk wil doen. Nou, dat zijn toch nuttige tips. Ik vind het juist een mooi statement dat er toch een schilderwerk in waarom komt. Want ja, daar ben ik wel voor, zeg maar. Yvette had haar platte groen van Wiens invult met allerlei soorten textiel en dat daarna wit verven. Onder het strenge oog van haar muze. Haar man Henk Jan. Dit moet over en dat is niet netjes, dus... Dat is wel heel streng. Nou, ja, maar dat moet met Yvette ook wel. Dat moet met anders luistert ze niet. Anders luistert ze niet. Ik ben zelf
een beetje gemakkelijk, om het zo maar te zeggen, hè, in de dingen. En hij is wel stimulerend in de zin van dat het naar perfectie maakt en wat beter mijn best maakt. Ik denk altijd, zij is het wel goed. Hè? Het moet mooi, het moet netjes. Dat is, waar ik er dan op attendeer. En zij vult de rest op haar manier helemaal zelf in. Ik wacht nou even tot het framer is en dan schilder ik hem dan nog even wat bij. Tenminste, maar haast die nuances erin? Ja, het helemaal bloot het staat. Ja. Ja, dat effect, maar die poppetjes, daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar of dat lukt. En, ja. Spannend, hè? Ja, dat is het spannendste. De dag dat het resultaat opleveren worden moet, komt nog wel heel dichtbij. De coaches maakt ze nog één rondje bij de finalistendel. Hey, hallo! Het werk mat nou haast klaar wezen. Wauw! Misschien kunnen ze nog een paar laatste tips, Jan. Super! Heel schitterend. Wauw. Ja. Super. Ja, nou zit het licht er een beetje op, dus we moeten nog met het licht nog wel heel veel doen. Oh, ze lopen ook al. Ja. Kijk. Ja. En dan echt afstand nemen. Ja, en dan misschien nog spotjes erop, dachten wij ook. Want, Heb je hem ook in stipjes gemaakt? Nee? Nee, ik vind poppetjes gewoon leuk. Poppetjes ik is weet het wat gewoon het moet zeker. zijn. Ja. Ik zie ook gewoon, ik probeer me het een beetje voor te stellen, maar ik zie die poppetjes ook wel in rood. Ja. Gewoon qua kleurcombinatie, hè? Maar dat moet je helemaal zelf weten hoor. Maar dat het er een beetje uitspringt. Gewoon echt gewoon. Oranje? Ja, bijvoorbeeld, maar dat zou ook heel mooi kunnen zijn. Ja. Petra had de aanroende dagen nog hard werken aan haar schilderij. Ze is klaar om het resultaat zien te litten. Hallo, hallo. Hoi. Kom binnen. Hallo. Hi. Zo, de mythes, hè? Tof zeg, hij is veel toffer zo dan zo. Ja, echt. Ja. Dat is meer leven, hè? Want je gaat ze gewoon zo op deze manier ook tegen de muur. Ja, er komt nog wel een soort stelsel achter, waardoor ze in ieder geval mooi naast elkaar blijven. Oh, prima. Maar nee, dan ga ik ze zo presenteren. Viel het mee of viel het tegen? In het begin ging ik heel hard. Toen dacht ik zo, lekker. En toen op een gegeven moment dacht ik, oh, wat moet ik nog een hoop. Ja. Gisteren dacht ik, ik heb geen zin meer. Ja. Hoe heb je dit nou aangepakt? Het schijn van de smid. Nou ja, met een beamer dan, waarschijnlijk. Dat zit er wel in, hè? Hè? Ja. Dat is helemaal niet, dat is geen schande, hè? Dat is een geheim van de kunstenaar, toch? Hoe je dat, Nou, weet ik niet. Ik zou het zelf, ik zou het ook met een beamer doen. Ja, want om dat echt uit je hoofd, dat is echt gewoon heel lastig. Nou ja, dat had ook gewoon weer heel veel extra tijd gekost. Die handjes heb je wel knap gedaan hoor. Die ene was echt rampzalig. Het is moeilijk hè, handen? Ja. Maar je hebt geen tijd meer voor die hand? Denk ik niet. Want ik moet de wagen eerst nog afmaken en dan die lint. En dat, mocht ik het wel hebben, dan... maar ja. Het is namelijk wel, juist omdat handen gewoon echt zo moeilijk zijn, Ja. is het ook zo dat mensen er wel op letten. Hè? Dus dat je... het is een soort... als je een hand kan schilderen, dan kan je eigenlijk alles schilderen. Zoiets is het eigenlijk. Ja. Ik ben zelf heel tevreden met het ontwerp. Ik ben benieuwd hoe dat lint gaat werken. Ja. Dat vind ik nog wel spannend. Sjoerd is echt smoordrok west. Maar is zijn baan. Voor zijn kunstwerk had er nog altijd net volle tijd voor. Maar hij had goed ingehollen wat er wil. En daar heb je stokken? Ik heb stokken en ik heb het zwaard. En die zwaard zit dan een gaatje in. Dan zet ik die suikerspinnen erin, een beetje modelleren. Eerst even oefenen. En je moet zorgen dat je ongeveer zo'n 3 kwartier, half uur, 3 kwartier van tevoren ga je pas beginnen hoor. Precies. Want het stort in. Ja, precies. Het slinkt. Ja. Maar het zwaard is helemaal klaar. In principe wel, ja. Ik heb nog iets leuks en dan dan kan ik hem nog groter mee maken. Maar dat laat ik straks wel even zien. Even zien, waar moeten we naartoe?
Wow. Bliksem. Sjoerd. Wow. Ja, het is nou nu nog niet zo, stelt nog niet zo heel veel voor natuurlijk. Ja. Kijk, en dan kan Hier ik daar komen de suikerspinnen inzetten. Met stokjes. Wow. Een beetje bekleden. Maar hij komt dus rechtop in het bord te staan. Ja. Dat doe je nog steeds. En daar komen die erwten in. Ja. En die erwten die wil ik verlichten en alleen die suikerspin met die stroopscoop. Die zet je erop. Ja. Nou, ik kan me wel voorstellen dat als je het wel een kleur zou geven, dat het wel... Mooi hè? Ja, denk het wel. Want het komt er toch altijd een beetje doorheen en het versterkt alleen maar als je het wel doet. Dus Ja, precies. Ja, het contrast is een beetje groot hè? Ja, tussen het precies. hout en... Ja. Ja, daarom. Ja, kaching. Sjoerd weet nog altijd net hoe er het zwut rechtop zetten moet. Ja, mooi. Het is minder krachtig ook. Als je hem erin zet, dat is echt dat werk. Ja. Dan zou het toch, moet ik toch nog een stellage iets achterbouwen. En dan dacht ik toch zoiets. Nee, als je en dan ja. net ergens in kunnen draaien of zo. En dan blijft het hopelijk staan. Ik zal er morgen mee aan de gang. En dan moeten we maar afwachten wat het wordt. Ja. De werken bin kleer. De finalisten horen nog maar één ding te doen en dat is haar kunstwerk hier opbouwen in het Fries Museum. Filmpjes van die opbouw binnen te zien van Noah op uw site. Waar wordt de winnaar van Muze? Waar had het beste kunstwerk maken? Muze, opwaai naar het Fries Museum.